Bij de spooroergang zou je net meer zeggen dat het hier juist een ravage wie. Dat is in rap tempo hersteld. Jaloers is dat in de tuin bij Verena Bijman. Ze en haar gezin kregen de beide waterleidingsbuizen in de tuin. Maar dit is gevolg. We hebben best wel flink skeer. De struiken zijn hier al fijn, het tuinhuisje is fijn, de schutting is fijn. De hele bak, die pjellen zijn er al hier uit. Het triet is stikken, het stek naar het spoor is stikken. En ja, oerlei rommel en troep en ja, dat moeten we weer oprijden. De trekkerbestuurder uit Kalm wie onderwijs om de buizen hier aan te leveren. Het werk aan de waterleiding hier achter me gaat Joet gewoon terug. Al is de chauffeur van de trekker net aanwezig, die had een dij vrij gekregen. Na omstandigheden gaat het wel goed met hem en er aardig van een schrik bekam, zoals zijn collega's. Intussen komt ik bij vrouw Bijman het besef dat het al jaar volle slimmer kind hier. Het is gewoon een wonder dat er net een baan en net een verwoeksen en ook net een fietsen die je een heel soort longens, dat net iemand wat al kregen had. Dat het gewoon zo oude roen is. Dat het gewoon protesteer, materiële skeer, maar gelukkig geen mensen. En daar ben ik heel blij om.